Het laatste nieuws van Skilge over het slepende conflict tussen Doeksen en de EVT. Staatssecretaris Mansveld van Infrastructuur had besloten dat de EVT net langer personen en gwot vervieren mag naar Skilge, maar ingang van februari stakkemeer. Reden is dat de EVT voor te volle concurrentie van rederij Doeksen zorgt. En die verzinnen dertrochtermin om het hele jaar terug het vervier naar Skilge en Vlieland te dwan. Doeksen wordt daarom de dienstregeling in de winter flink versoberen, maar dat gaat nou net terug. Voor u stiert collega Gerrit de Boer bij het haatkantoor van Doeksen in Haas. Gerrit, ben je daar u te schroeven met dit nieuws? Nou ja, dan kun je wel begrijpen dat ze er natuurlijk net treurig om binnen. Maar hoe vrolijk en hoe wie zat ze er maar binnen, dat kan ik beter even vragen aan de directeur van Doeksen. En die staat hier bij me, meneer Paul Mellers. Ja, meneer Mellers, hoe blijft wie hem vanmiddag? We zijn vooral heel erg blij voor de mensen die afhankelijk zijn van de veerdienst. Maar er is net even een feestje vierd? Nee, eigenlijk niet. Iedereen is gewoon aan het werk gegaan. En natuurlijk zijn we blij met dit besluit. Er is nu duidelijkheid. Voor ons was heel belangrijk om zeker te weten dat wij in de zomer van 2014 geen concurrentie meer hebben. Omdat we dan in ieder geval met rendabele afvaarten de onrendabele afvaarten van de komende winter kunnen dekken. Nou, dat schijnt nu bij deze maatregel te gaan gebeuren. Daar zijn we wel blij mee. Het betekent dus ik dat inderdaad die legere tarieven die je nou hanteren, dat die hazen ik van de baan binnen. Ik kan me heel goed voorstellen dat er consumenten zijn die het jammer vinden dat die hele lage tarieven van de baan zijn. Maar we moeten goed met z'n allen begrijpen dat die lage tarieven ertoe leiden dat er in de winter niet gevaren kan worden. Dat heeft EVT zelf ook aangetoond. Die hebben deze winter in 2013 bijna niet gevaren. En dat kan dus ook niet voor die tarieven. Om die reden wil de staatssecretaris dat het hele jaar door een structurele betrouwbare veerdienst is. Ook op de momenten dat er weinig geld te verdienen valt. En daar zijn de tarieven voor ontstaan. En de tarieven die Doeksen hanteert, dat zijn niet tarieven die Doeksen verzint. Dat zijn tarieven die in overleg in de commissie bootdiensten tot stand komen. Dus we hebben ook geen tariefvrijheid. Wat heel veel mensen misschien wel denken, maar dat is niet zo. Dat betekent dus ik had net verwacht dat de EVT deze winter nog terug had. Want ze mij nog even terug, dat februari. Ik wist dat niet, maar dat hoor ik dan nu. Ik weet het niet. Vorig jaar heeft EVT aangetoond dat ze om financieel-economische redenen de onrendabele winterdienst geschrapt hebben. Dus ik neem aan dat ze dat dit jaar ook weer doen. Is hier mij het verhaal echt oer? Het conflict is uit de verhaal? Dat moeten we natuurlijk nog zien. Hè. De maatregel is aangekondigd. We moeten natuurlijk kijken of er inderdaad gehandhaafd wordt. En of wij inderdaad kunnen vertrouwen op een concurrentievrije zomer van 2014. Nou ja, de directeur van de EVT, Erwin Rob, die had er ook even op gereageerd. Laten we daar eerst even naar zien. De argumenten voor ons die zijn duidelijk. Gisteren hebben we toch van de Europese Commissie ook een oordeel gezien wat echt haak staat op dat van het ministerie. En daarom zeg ik van wij zullen ons goed beraden, de brief goed bestuderen en daarna bepalen we gewoon de vervolgstap. Ik denk dat dat voor ons op het ogenblik de koers zal bepalen. Nou ja, duidelijk. Hij zei, we moeten het even bestuderen. We weten dan het krijgt, maar alles die het haaks op de regelgeving van de Europese Unie. Dat betekent dus dat het misschien nog net hoe is. Klopt het wat hij zei? Stiert het haaks op Europese regelgeving? Nou, ik denk dat we twee dossiers aan elkaar moeten trekken. Dus de maatregel die de staatssecretaris nu heeft genomen, die ziet toe op de situatie onder het openbaar dienstcontract, op de huidige situatie. Waar meneer Rob aan refereert is natuurlijk het beroep waar ze hebben beroep aangetekend bij het Europese Hof, of in ieder geval bij het CWB. Dat betreft de concessie. Dat is een parallel traject dat hij eraan loopt. En daar refereert hij aan. Dus er kan nog juridisch stukje komen. Dat kennen we wel even door. Verwacht je dat de EVT nog weer kans had om weer in de vaart te komen? Nou, de maatregel van de staatssecretaris is duidelijk. Dat houdt voor mij in ieder geval in dat ik er nu van uitga voor TSM. Dat wij in ieder geval weer kunnen uitgaan van een concurrentieloze zomer in 2014. Dat is ook de voorwaarde die wij gesteld hebben om überhaupt de maatregelen die we hadden aangekondigd per 1 november. Namelijk de aangepaste dienstregeling, winterdienstregeling en tarieven, om die te kunnen schrappen. Tegen dank. Graag gedaan.